Goedemorgen. Goedemorgen. Veerboot ligt hier in onderhoud. Wat gebeurt er nou precies tijdens een onderhoud? Ja, tijdens het onderhoud, het onderwaterschip moet in orde gehouden worden. Het schip is een schip wat enorm van dun materiaal gemaakt is. En ja, dat benodigt zijn onderhoud. Daarnaast ben je verplicht om, dat noemen we dan voor de klasse, om je onderwaterschip te laten zien of alles nog in orde is, of alle systemen nog werken. En er wordt weer netjes in de antifouling gezet. Dat is een verf die eigenlijk de aangroei van algpokken, mosselen en wat er allemaal bij hoort voorkomt. Dus dat je aangroei krijgt van je schip. Oké, en hoe lang duurt zo'n onderhoud ongeveer? Ja, dat is de ene keer verschillend met de andere keer. Het ligt natuurlijk aan hoeveel problemen je tegenkomt. Wij zijn nu een dag of 10, 11 zijn wij in dok bezig. Daarnaast gaan wij straks hier nog langs de kade om nog wat motoren uit te lijnen en dergelijke. Oké, en wanneer gaat het schip weer de vaart in? Deze die gaat 10 april als het goed is de vaart weer in. Zo gauw die terug in Vlissingen is, moeten we nog wat ander onderhoud aan motoren doen. Dat kan niet tijdens de dokperiode. En hij moet schoongemaakt en afijn, normaal mogelijk. Hij moet er weer goed uitzien.